Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier. Zusteren in het bruisende centrum van Zusteren, waar we nu zijn voor de allereerste editie van het LKVW. En terwijl de zaadharmonie achter mij schrok van mijn aankondiging. Speel nog een liedje, jongens. Speel nog een liedje, alsjeblieft. Het kent niet hel genoeg, de wedstrijd. Speel er maar in, leuk. Terwijl de zaadharmonie gewoon doorspeelt, een kleurrijk gezelschap, is het Sunke boven Zusteren het roet gekomen. Daarachter in de verte, de zoo, dadelijk de allereerste Limburgse wagenboers op te gaan moeten komen. Maar we hebben muziek, we hebben de zon en we hebben Mandy. En Mandy Berens, de neef mij. Mandy, de allereerste keer, hè? Allereerste keer. Wat verwacht je ervan? Ik verwacht een groot spektakel. Maar hoe zit ze in de organisatie, hè? Leg eens goed, wie is het gekomen? Wie is het ooit bedacht? Het is bedacht door aanleiding van dat er gaat wegspelen op dinsdag. We rijden de kingeroptocht op dinsdag. Er worden toch een aantal akkefietjes dat het gaat kleiner werden, dat er niet meer zoveel gedaan werden. En we dachten, dat moeten we op een andere dag gaan doen. Nou, dat is nou de vrijdag verschoven. Dus alle scholen, alle kinderen die lopen nu op vrijdag. Dinsdag hebben we dus niks meer. En dan komen een paar maanden bijeen en dan hebben we gedacht, we moeten het nieuws bedenken. Wat is dat voor een club, die organisatie? Dat is een club van allerlei verschillende lui. Vastelovensverenigingen, zaadharmonie, afgevaardigden van een paar verschillende verenigingen. Die zijn bijeengekomen en daar is dit idee eigenlijk ontstaan. Ja, oké, dan hebben ze een idee, hè? Ja. En dan ga je ze dat vertellen tegen de lui van zuster. En wat doen die dan? Die verklaren zich voor gek nummer gaan, of Die niet? verklaren die inderdaad voor gek, ja. Maar die zijn ook wel enthousiast. Ik bedoel, dus, het is iets groots wat we willen aanpakken, maar jullie zijn ook enthousiast. Ja, we beginnen klein vandaag, hè? Ja. 15 nummers komen dadelijk langs, hè? Ja, klopt. Maar als je dit ziet, die entourage, de prachtige, ja, het is een prachtige merk, zo, dat slinger wat in de weg zit. Ja. En volgend jaar wordt er 50, denk ik, hè? Zo weer doen, hè? Ik denk het wel, ja. Ik denk dat we zelfs een limiet moeten gaan zetten op het aantal inschrijvingen. Ja, Niet? ja oké. Nou, optimisme natuurlijk bij een goede organisatie. Ik kijk af en toe daar kan je op, het kent onze kraan ook zijn erachter. Dat blijft het nog akelig stil. De zaadharmonie speelt door. Is dat een goede zaadharmonie trouwens? Dat is een geweldige zaadharmonie. Vorig jaar hebben die de Graasboer in afgeleverd. Wacht even. Nu gaan we op vastelovens detail even. Hè? Ja. Zusteren is het riek van de Graasboer. En dan hebben ze... En de Graasboerinnen. Ja, maar wacht even. Dan hebben ze een prins Ja, en een Graasboerin. klopt. Heb ik het dan gewoon uitgedaan? Hebben ze goed gedaan. Maar is dan de prins de baas met vasteloven of de Graasboerin de baas? We hebben eigenlijk gewoon 3 hoogheden. Die heersen alle 3 over dit Graasboerrijk. En dat is de prins, de grote prins. Dat is de Graasboerin en dat is de jeugdprins. Of prinses, want we hebben ook jeugd. En dat drukt dan met z'n drieën en de vereniging erachter altijd rond. Ja, die trekken nu overal her met z'n 3. Bij het kampioenschap wordt ook een jury, hè? Ja, Wie gaat dat in zijn werk? Wat zitten er voor mensen in de jury? er zitten een aantal lui die creatief zijn. Lui die verstand hebben van boeien. Lui die over het algeheel verstand hebben van toneel, creativiteit, spel, vastelovend. Die zitten in de verenigingsleven. Dus het zijn lui met een hoop kennis. Ja, maar ik zag ook mensen met zo'n patchje van de oud-prinsen zusteren. Die hebben toch een redelijk twijfelachtige reputatie. Zo, qua, wie moet dat netjes zeggen? Die kennen wel ook een hoop stampij veroorzaken. Die toch? kennen een goed feestje boeien. Oh, dat Ja, dat dat doen is die het, ook. ja. Nou ja, ik zag Karel Villers zitten, ik zag een plaatselijke kunstenaar bij de jury Ja, zitten. hè? deze heen, ja. Dus die hebben er wel kier op, denk ik. Ja, En de ja. prijs is? De prijs is een geldbedrag. Een behoorlijk geldbedrag, Behoorlijk hè, zo geld. hè. En, ja, want wagens boeren kosten een hoop geld. Hè. Ja. Dus als je een wagen wil boeren, wat je het voorstelt, ja, dan heb je ook een hoop hangpleksel en papier-maché en ijzer en plaatmateriaal Ja, aan. dat kost een hoop geld. En dan kan ze 2 dingen doen, dat is groepen. Hè. Dan kan ze het investeren in de wagen van volgend jaar. Ja, Of dan kan ze gewoon consumptiebonnen kopen, toch? precies. Dat is eigenlijk, ik denk dat dat laatste nog de beste optie is. Ja, hè? we hebben ook nog een andere prijs hebben we ingesteld namens L1. Ik ga hem één keer zo houden. Dat is de aanmoedigingsprijs. En mijn collega's het kopen een houten hamer. Nou, dit is een behoorlijke houten hamer. De kent ze eventueel nog als ze moest sturen ergens nog gaat bij je palmen in die gewoon vegen volgens mij. Dat is onze prijs, dat is een soort aanmoedigingsprijs. En dat stelt verder niks voor. Ja, het stelt wel voor, want daar staan deze gewoon hamer dan. En daarna reiken we dadelijk in de optocht. Want de optocht drukt 2 keer, 1 keer her en 1 keer terug. In de optocht springen we weer met 2 man voor de wagen. En als dan de wagen stopt, krijgt hij de prijs. Ik wil zeggen, dat moet wel stoppen, hè?
Alsjeblieft. Ja. Nou, maar ik ken met mijn buurlijke postuur toch wel een wagenstop krijgen. Dat toch weg. Ik zie in de verte gaat aankomen. Ja, dat is dan, dames en heren. En gaat beginnen. De allereerste Limburgs kampioenschap wagenboersoptocht hier in Zusteren. Ik hoop de eerste van een lange reeks. De eerste van een grote traditie. Laten we eens kijken wat op ons afkomt in de verte. Ja, dat is de eerste wagen van de wagenboersoptocht. Ik lees even voor de Shop Club Prison Break seizoen 11. Mandy, wat is dat voor een wagen? Ja, dat is een wagen uit Zusteren. Op de vraag van waar zit je en wie heb je dat allemaal geregeld gekregen? Ja, we zijn eigenlijk maar een zootje ongeregeld, zeggen ze erop. Dus dat wordt de omschrijving van de wagen. En Prison Break heeft met gevangenis te maken volgens mij. Hè? In van waar, ja. Ik zie een veerbreken uit. Jullie in gevangenis pakken, dus ja. En is er een groep wat in Zusteren drukker met de optocht? Dat is volgens mij, nee, normaal trekken ze van dorp naar dorp, zeggen ze. En aangezien dit nu de eerste keer is dat dit georganiseerd is, zeggen ze gaat van de willen we hier graag aan meedoen. En dat hebben ze zich ook wat op het laatste moment bedacht. En die komen dan ook in aanmerking voor de aanmoedigingsprijs. Hè? Want als ze ja. eindelijk keer was metgenomen met een wagen aan de optocht, dan smaakt dat meestal nog meer. Ja. Dames en heren, kunnen we hier een applaus voor geven hier op de straat? Jawel. Jong volk stimuleren, altijd goed. En
daar in de verte komen we ook de tweede wagen aan. Ja, we moeten even niet op de nummering letten. Want dit is vastelovend vieren zit in Oostbloot. Daarom dragen we weer ons ridderlijk rood. Bloot en rood. Als je in Remun woont, dan rijmt het op elkaar. Wat is dit voor een groep, Mandy? Ik zit niet in de papieren. Charlie. Ja, ik ben het zoeken, want hier staat inderdaad de nummering klopt niet gans. Maakt niet Ik ben uit. even kijken wat voor een club dit is. Daar staat nummer 4 bij, hè? Nummer 4. Dan zou dit moeten zijn CV de Beunhazen uit Pij. Ik zie volgens mij torens daarboven uitsteken. Een kasteel hebben ze gemaakt. En ook in de uitdorsing zijn er ridders. Ridders. Is er niks van met bekend. De Beunhazen, ik zie het aan de vlag. Het zijn CV de Beunhazen uit Pij. En dat is natuurlijk leuk. We zitten in het smalste stukje Nederland. En daar liggen een hele hoop dorpen in. En ongeveer natuurlijk Zusteren en de Nieuwstad en Roosteren. Maar ook Pij is een van die dorpjes wat u bij het smalste stukje. Dus die van Pij zit er ook hier in de optocht in Zusteren. En die hebben volgens mij ook een hoop optochten gelopen hier in het smalste stukje. Volgens mij ook ze een egg in de optocht en een Pij in de optocht. Ze noemen zichzelf onervaren, maar dat ziet er niet zo uit. Nee, hè? Ook wel leuk, ook wel jonge lu. En de vasteland moet het hebben van jong volk volgens mij. Dit zijn collega's van de varkensstudio. En ik zie een enorme Volkswagenbus aankomen, nummer 9. Met onze Flower geven we de optocht Power. Hoe komen die vandaan? En eens even kijken, Flower Power Happy. Die komen als het goed is uit de bush, Koningsbos. Als het goed is, is dat Club Laden Zaad. Nee, dit is de Bloemenhof volgens de mij. Bloemenhof. Alles is En doorheen die komen uit gegroeid. Brag. Dit is officieel nummer 9, kijk eens even. Want Ja, dit is die niet komen echt uit een Brag Volkswagenbus. En dat is een enorme tractor, daar hebben ze een Volkswagenbus omheen gegooid. Klopt, ja. Ja, dit is inderdaad de Bloemenhof uit Brag bij. Er lopen vaker optochten met. Ja, ik weet dat ze ook al een aantal prijzen in de wak hebben gesleept de afgelopen dagen. En hier achterop sluit Sonja. En wat is Sonja aan het maken? Sonja die maakt van alles, dat is maar lekker ruw volgens mij. Jazeker. En dat is geen vastelandmuziek, dat is hippie muziek. Hè? Echte Born to be hippie, wild. ja. En daarachter ook een leuke groep, een kleurige groep wat er achteraan loopt. Met een mooie choreografie, met een mooi dansje. Ja. Ja, ik zie de Dullen van de Deelgert. Dat is ook een gekende optochtgroep hier in de buurt. Die proberen ook zoveel mogelijk optochten met te pakken. En deze gaat over fosfaatbeleid. Zet dit gaat fosfaatbeleid, wat is dat? Ja, die boeren blijkbaar bij een melkveebedrijf. Daar boeren die de wagen op. En dat gaat dus over koeienmest. En op basis daarvan is dit idee gekomen eigenlijk. Kijk die wc op liggen daar. Is weer eens geen anders dan een confetti kanon. Fosfaat is shit. Koe uit de wijn is waar geen met zit. Ja. Oh, dit is een jonge groep, hè? Ja, zeker in de zaterdag, die vult dat netjes op. Je moet hier even wachten op de volgende wagen. Want dan krijgt de bocht niet te achtergluiven. Maar ook weer een club uit Zusteren in de verte. Terwijl Helge nog weer driftig doorspeelt. En weer van de lekkere muziek van die zaterdag kennen geniet die man.
Ik zie hier een sprokje aankomen lopen. De Vranje groep uit Zusteren. En een tovenier en een toversoer en Hocus Pocus. Het is gebaseerd op de film Hocus Pocus. Wat is dat voor een film, hè? Nee, de verhaal zijn tovenaars. Ze willen allerlei betoveren. Dat is ook de spreukleuvig. Laat ik betoveren de roos. Zet hier de overstaan en zeg samen deze spreuk. Hocus Pocus. Pilaat vast, ja? Vlieg door de glas. Ja, het is niet alleen een wagen, maar ook die hele groep wat er achteraan komt. Ook wel met een hele chique choreografie, een leuk dansje erbij. De muziek is ook goed te filmen, hè? Hocus Pocus. Ik ken die film niet, maar ik ga hem maar kijken, denk ik. Hartstikke leuk. Er zijn allemaal heksen en elfjes en ja, wat is dat daarachter? Een zwarte raaf. Dat is een zwarte raaf, ja. Wat zit er in de ketel? Wat zit in de ketel? Wat komt er uit? Ja, zeker. Dat komt allemaal uit de ketel. En wat zijn we de volgende wagen? Dit is nummer 3. Club Laat en Zaad. Oeh, dat is een enorm gevaar hier door de Zusterse straten. Oud Koningsbos. En is het nog een thema of is Als het... het goed is het ook thema hippie, flower power. Ze zeggen van de wagen past niet gans bij het thema. Maar we willen toch wel gerne metlopen. Voor de gezelligheid. Ja, dus qua kleding is het wel goed gelukt. Qua decibellen wordt dit de helft tot nu toe, hè? Tot nu toe wel, ja. Ja, we willen wel een klein beetje verstandig kunnen blijven maken. Kijken wat het is maken. Op vol toeren es kloon tamboeren. Ja. CV de Kluns is uit aan de ziekenhuis. De CV de Kluns die zit op het mouwvak en de tekst die sluit op de prins van uit. Er staat een Kluns staan. De tekst, Oh, de dat tamboeren bedoelt ze. Tamboeren, daar ruipt dat hem op. Oké. Wat zei ze? Dit is Henk Hover. Dit is Henk Over, maar de wagen van Ugge, de spreuk met dat tamboeren, hoe sluit dat op? Nou, onze prins, Johnny van Pol, uit Moorvak van de Uil van de Gouwer, die heeft dan spreuk op vol toeren met de carnaval. Ja. Die heeft een loonbedrijf en wij gaan op vol toeren als clown tamboeren. Is ze wel een beetje een leuke prins? Ja. Ja, een gooien. Ja. Goed, hey, veel plezier. Hè? Ja, Leuke dank groep. je. Oh, de volgende is er al. Nummer 8. Mandy, nummer 8. Dit is Oudsport, Oh, CV dat is- Oudsport, oh, uit gelukkig. Zusteren. Ja. Ik zie in Dallas Blauw, ik zie in de Meulen. Ja, die hebben een slag van de Meulen. Hoi. Vastelovend kennismol. Groot en klein in de optocht, hè? Nee, blijf papa job. mama op samen ook de poeten met, hè? Sorry. Ook de poeten met, hè? Ja, zeker. Volgend jaar bestaan ze eindelijk keer 11. We hebben ze jubileum. Ja,
Ja, en de groep uit een eigen zuster. Dus is toch inderdaad dat de groep uit zuster natuurlijk wel de optocht ondersteunen en ook allemaal mettrekken. Dit is een rare wagen volgens mij. Of u had dan ook bij ons sport? Moeten we eens even gaan Ik bekijken. zie alleen maar een tractor en Ik zie geen wel de nummer. vlag van hun sport, dus het zal. Ja, dat is de vlag van hun sport. Hey, die zaterharmonie, hebben die nog geen op lager? Heb je nog een leedje klaarstaan of kunnen we nog het huren? Oh, die maken reclame. Die hebben op zaterdag 19 januari 2019 een groot feest. Eigenlijk een 11 jaar ontsport. En de 11e... Mijn wiefjes. Wat is dat? Mijn Mensen in de zwiefgezitting? wiefjeszitting. En moest dat apart? Nee, dat mogen ze gewoon samen gaan. Oh, toch. Dat is voor allebei. Oh, toch. Het En is ook niet voor te- genderneutraal, die mogen ook komen. Genderneutraal. Spik en Span, Erwin, Big Benny, Marleen Rutte, weer zijn spitsen. Nou, allemaal te doen 19 januari 2019. Schrijf ik in de nieuwe agenda. Ja, we zitten enorm gevaard hier, de Merloprie in Zusteren. De groep is kansloos. Ze komen uit Sint-Juas. En ze bestaan volgens het burgertje op de wagen sinds 2003. Dat is een enorm gevaar, hè Mandy? Dat is heel goed, joh. Dat is een soort van piratenfestijn. Dat is een oranje groep trouwens. Bouwen al heel jaren wagens. Ik zie nog in de slogan staan: piraat of kapitein, vastelovend, viel ze samen en niet alleen. Daar zit geen in, hè? Zijn woorden is een koe volgens mij. Hij hoort het dreimal net hier. Net aan, joh. En ook deze dingen met volgens mij met nou, de meeste decibel. Ja. Nou, die hebben ze draaien er bovenin. Zo. Was is dit boek? Hoi, hoi! Hoi, Schiet nooit net aan van weg! Ich hab nur Hut, ja, Balu ist nicht ganz jugendfrei. Du sagst nur, was ich schon dabei. Als je in de verte gaat aankomen, wordt heel veel aan draait en aan beweegt. En die groep die had natuurlijk ook weer wat te vuilen. Ja, dat is duidelijk een. Dat zijn twee verschillende delen. Dit is volgens mij de wagen uit Zitter. Ja, dat is maar goed zitten, ja. Wagenboe is buurt stevig. En wat die En- twee delen, wat helpt het dan Ja, in? ze beelden eigenlijk, als het goed is, beelden ze twee verschillende groepen uit. Hoe normaal altijd de prins wordt gekozen. Dat is, moet ik heel even kijken. De prins van Zittert, Ja. Prins Leon Ja. is dat, hè? Ja. Dat is muziekgezelschap De Phil of Sint-Joep. En op de wagen wordt eigenlijk de strijd uitgebeeld. Hoe Ah, uit altijd strijd, de hè, de prins gaat. muzikale concurrentie Ja. volgens mij, hè? Ja. En die voorop in het thermometer, dat is Tij Wessels. Lik hem eens even uit. Twee groepen. De Philharmonie en de Sint-Joseph Harmonie uit Zitter. Twee concurrerende harmonieën in Zitter.
die de laatste jaren immer weer naar één toe gaan met de vastelavond. Naar bankjessen met vastelavond en vriendschap kunnen krijgen. Dat is wat we met deze wagen uitbeelden. Hey, ereprijs en zitter, hè? Ereprijs en zitter. Proficiat nog, hè? Prachtige groep achter je wagen. Dankjewel. Oh, we willen wel de wagen zien, hè? En alle prinsen van Zitter van de afgelopen jaren aan de ziekenhuis uitgebeeld. De Pij is de eind en de Phil is de andere muzikale vereniging, de Harmonie en de Philharmonie. Die eigenlijk concurrerend zijn, maar eigenlijk ook niet zonder elkaar kennen volgens mij. En de mensen in Zitter die boeren wagens in de wagenboerzaal. En er wordt ieder jaar een ganz jaar lang gewerkt aan een stuk of 15 wagens. Weerzien, CV nooit genoeg, nummer 14 Mandy. Nummer 14, ja, komen doet echt CV nooit genoeg. Lopen ook wel jaren optochten, gaan overal langs. Je bij een keer raap, zeg maar, vanuit echt aan omstreken. Ik zie een Egypte thema volgens mij, hè? Als ze de bocht kriegen de mensen. Dat is erg spannend hoor. Dat is in de Nijleuver gevaren, hè, voor dit thema. Ik zie een grote cobra-kop daarvoor op de wagen. En daarachter ook weer een soort farao heet dat dan, hè? Een enorme grote wagen altijd ieder jaar. En de kameel draait ook En rond. de kameel draait rond, dat is helemaal dadelijk, hè? Dan wordt hij eens even wat we in hoe hier kunnen zitten. Zouden vorig jaar in de piratenboot, daar zijn ze met gevaren en het is uiteindelijk deze geworden. Ah, die zit aan de andere kant op gevaren. En ook hier bij de shooters. Dit is ook weer zo'n club die gestrand in de Nijl deze vastelavond in Egyptische stijl. Ik heb hem gelezen, de spreuk. Ja, kijk even de arme kameel, dit ganse op de grond moet rijden erbovenop. Jazeker. Oh, daar ligt ook nog een achterop volgens mij. Wie nooit genoeg, dat draait het om de gezelligheid. Niet alleen de gezelligheid van het met de optocht metlopen en het gezellig fies, en ook de gezelligheid van de boer van de wagen. Ergens natuurlijk in een grote loods, waar ze er toch echt wel een paar mooi mee bezig zijn. En niet alleen die gezelligheid, het is de gezelligheid van het boeren, het samen bedenken. En vooral ook de gezelligheid van het samen op stap gaan. Daar hou je die volgens mij ook wel van. Ze zijn niet vies van een dropje, nee. Hey, we zijn in de wolken, zie ik. We zijn in de wolken, die komen uit Ettervoort, dat zijn BV de Woonslozen. We gaan er eigenlijk vanuit dat met vastelavond iedereen in de wolken is. De feestvierders, de verliefde stellen. De in de wolken als de en die prinsbus. hebben het groepje ervan. Hey, wacht even, er staan QR-codes op, hè? Moest ze dat maar doen, hè? De lui die een ticket krijgen met de QR-codes, Oh, dankjewel. die kan ze scannen. Oké, en dan kan ze, moest ze scannen en dan... ah ja, ik heb hier ook nog een soort van QR-code, ik weet niet of je het kunt zien. En dan kan ze scannen met die telefoon en als ze het dan scant, dan komt ze ook weer op de wagen. Je kan ze uploaden met hashtag in de wolken, dan ziet ze de foto. Oké. Dan leert men ook het stewardessen bij, hè, die in de wolken zit. Werk het hang. Nu ben ik weer op Facebook, we zijn vrienden op Facebook eigenlijk, ja. Wat zijn twee wagens? Een trap naar de lucht, trap naar de hemel en een trap met wolken en een vliegtuig van de Woosnazen.
kijk. En ik heb het scherm. Ah, ja. En je moet scherp. En dat beweegt ook allemaal. Het is echt wel een chique wagen met fel bewegende dingen erop. Er zitten zelfs lui in en het beweegt. Ja, er zitten hier al geen uurtjes werk in al die wagens die we hier zien langskomen. Het bedenken van het idee, het maken van de packers en natuurlijk het maken van de wagen zelf. We gaan naar Vastelovens voor een studentenhaven. Oetbeek. Help me. Oetbeek? Oetbeek. Dit zijn de elfjes. Thema elfen. Ah, dat is wel grappig, want dit is ook een groep wat wel eens midden aan de licht doet. En ja, die heb je zussen niet, maar het Die blijft zussen een niet. prachtige wagen. Ja. Die zitten trouwens wel in de kleding voor werk. Dat is één vrouw die heeft al die pakjes zelf gemaakt. Eén vrouw? Ja. Oh. Die vieren dit jaar de Vastelovens de Raad van Elf. Ja, ik zing de sprookjesboom van de Efteling. Hallo! Hoi! Het wordt eerst een ander thema, maar dat hebben ze dus omgebouwd naar een mooie sprookjesboom. Een sprookjeskasteel met allemaal met leukjes erop, met kennen erin. En mooie kostuums. Bellenblaas. En de bellenblaas van de mensen wat daarachter lopen. Maar die braaf plastic, dat is een zaterdag niet toch, hè? Ja, ze zaten helemaal niet uit zuster, ja. Die bestaan al heel geen jaren. Die vullen zich deze Vastelovens wie een vis in het water. En die hebben een show een buurtje erop gemaakt. Nou, een zuster heeft ze ook water nodig voor een buurtje, hè? Dan moet toch eigenlijk een tractor voor doen vandaag, hè? Je hebt de boetekampioen jeugd tussen. Boetekampioen jeugd, je hebt er ook tussen. Ja, even de weide. Chic dansje gestudeerd. Zaten helemaal niet braaf plastic, die trekken hier weg. Altijd chic, levende muziek in de optocht. En natuurlijk chic om een grote luisteraars te hebben, maar ook heerlijk chic om gewoon live muziek te spelen. Ik zie een soort kerktoren. Voor de grenzen sloten en marcheren weer nog één keer naar buiten, nummer 10. Ja, dit gaat over de Brexit. Als het goed is dit de Tower Bridge. Oh, nu zie je het in Londen, hè? Over Ja. de Theems is die, ja. En ze wouden nog één keer lopen. Nog één keer gaan. Voordat ze druk gekukeld werden. Ja, of die gooien de tunnel toe, dat kan gebeuren, hè? Ja, dan nog. Dit zijn dus de varkens, mijn zuster. Die hebben dit jaar de prins afgegeven. We hebben allemaal van die echte, van die guardsmen zijn het volgens mij, hè? Van die Engelse soldaten erachter. Ja. In detail goed gewerkt, hè? Ja, prachtige kostuums. Prachtige gezichten ook. Als ze het zo van kort weekend zien, als de camera er goed weekend. Maar ook indrukwekkend om te kunnen zien wie de echte Tower Bridge door zuster terug. Dit is een heel klein wegensje.
Dit is wel niet door niet met verprijs mensen. Ik ben benieuwd. Hallo, mijn bus toe. Hoe heet jij? Nee. Zeg, het doet je verprijs met? Nee. Nee? Nee, nee. De Big Mama doet zusteren. Hier zitten Big Moms en zusteren. Lopen het allemaal een beetje. Ja, zover goed, hè, geloof ik. Wat bleef? Man van Sven. Oh, de man van Sven. Ja, dan mocht het. Nou, de ereloge in de optocht. Rie door, want je gaat de optocht op, hè. Je gaat de optocht op. Kom door hier. Ja. Ja, we gaan even anarchie doen, hè. Even op wat we gaan doen. Gaan we het hek opmaken. Kom maar op de straat staan. Mooi best. Maar hier zo staan. Goed. We gaan het heel spannend doen. Hebben we nog nooit gedaan. Hebben we ook niet kunnen repeteren. We gaan namelijk de zaterdag niet even staan te spelen. En aan de kant van de optocht gaat de optocht nog een rondje rekken. En dan komt de optocht nog een keer terug. En als de optocht terug hebben, hebben we een groot stopbord. En met dat stopbord gaan we weer samen met de jury de eerste prijs uitreiken. En we gaan de hamer uitreiken. Dan moeten mensen niet even verplicht om de hamer gaan krijgen. En de jurycabine, dat doen we Ja, de het jury goed, is dat? doe je, ja, dat hoop ik wel zeker. Nee, nog niet. Ja, die zitten.
Zaterdag Helge Nog, die had die de Lunig heel even bezig met geweldige vastelovsmuziek. Weer hebben we bedacht we hem deze gaat krijgen. Daarachter zit de jury. En in de jurywagen zit de jury. En daar komen alle wagens zo een keer terug. En dan gaat Laura, kom eens. Laura, kom eens. Laura heeft een burgje. Laat eens kijken. Dat is dit burgje. Daar hou je wel voor de wagen. Wat of deze prijs gaat krijgen, de L1 aanmoedigingsprijs. Of de echte eerste prijs van dit eerste Limburgs kampioenschap wagenwoers. Jongens, laten we maar een keer langskomen. Kom maar. Ja. Kom maar. Ja, voorafgang door de brandweer van Zusteren. Oeh, zaterdag maar niemand aan de kant. Zaterdag maar moet weer naar binnen. Ja. Nou, niet spannend, hè? Heel spannend. Maar zonger, weer weten we hem er daar zouden willen geven, hè? Dat weten we inmiddels, ja. Ja, we moeten eigenlijk ook een alternatief hebben, want stel voor, dat kreeg ook de eerste prijs. Ik ken niet, hè? Aanmoedigingsprijs en de eerste prijs, hè? Nee, dat is lastig, minder. hè? Nee. Oh, ik ben benieuwd of de jury al komt. Die moeten toch ook wel weg zitten? Nou ja, maar die jury die ziet ze nu ook langskomen door. Ja. Dus ik denk dat Jos Doeven, de voorzitter is van de jury, dat hij wel hier al gaat rennen als er in de gaten heeft dat ze weer aan het trekken zijn. En weer reik je dadelijk de aanmoedigingsprijs uit en de eerste prijs. Maar de tweede en de derde prijs die werden daar nog hier in een zaal in Zusteren uitgereikt. Wordt vast en zeker nog lang onrustig blijven, Dat toch? is bij Huizinga, Gasterie Huizinga. En dan komt de prison break nog een keer. Is Jos Doeven al Ja, onderweg? ik zie Laura ook nog niet bewegen met het bord. Ik ook niet. Die heeft toch al lang de vuur moeten liggen als die gewonnen heeft, hè? Laura doet helemaal niks. Ik kijk zo in de verte, zo'n mutsje van de Ik oude zie prins en Jos daar zit Jos meestal onder. Ik zie Jos Doeven hier rechts aankomen. Ah, oké. Jos! Nee, andere Jos. Jos! Zit je eruit? We zijn er helemaal uit. Niks zeggen nog, hè? Ik zeg niks. Maar ze hebben niet gewonnen dus. Ze hebben net niet gewonnen. Oké, want dat was Laura met het bord, hè? Ja, daar staan we met het bord. Ja Henk, het is heel moeilijk geweest. Ik denk dat de lui het ook ervaren hebben. Het wordt een prachtig decor wat die lui hier allemaal op de bühne gebracht hebben. Onder dat schitterende lampenlicht, in dit geval de zon. Zonder kent ze het niet hebben met zoveel volk naast de kant. Mijn zusters zien altijd de zon, Jos. En zusters zien altijd de zon. Laat het ophouden. Maar het wordt schitterend en het wordt, moet ik zeggen, heel erg moeilijk. Zoals het vaak zo moeilijk is als we moeten jureren. Het komt zie dek achter te komen aan en dat is toen ook weer gebleken. Er worden zoveel mooie wagens en dat is nu. Daar wil ik toch wel even op wezen waar we namen op gejureerd hebben. Jos, ik heb er een wagen. Er zijn de wagens. Ook de wagen. Bino. Horst gewonnen, maar net niet. Horst gewonnen, maar net niet. Nou ga ik hem liever stoppen met het burgje. Nee, dat bij weg springen, hè? De punten achter de komma, daar gaat het nu om. Het is wel ook een prachtige wagen. Kom neer. Het is wel ook een prachtige wagen. Dit is zeker een prachtige wagen. Het zijn allemaal prachtige wagens, toch? Jos, wil toen Mandy aan een oer vertellen dat hij gewonnen heeft? Aan een oer, hè? Pas op met de microfoon, hè? Ja, ze hebben al op het burgje staan tot 2019 en ze doen het volgend jaar ook wel met. Dus dat is al wel gunstig. Ik ga nu even de regie overroelen. Kom eens met mij. Kom eens met. Deze meneer is de burgemeester van ex-Zusteren, Jos Hessels. Jos, wat vond je van de optocht tot nu toe? Ik vond het prachtig. De Zeus toch dat hier in Zusteren alles van de vasteloven bijeenkomt. Moet noorden, doet zuid. En dan nog met dit weer. Ze zien hier in Zusteren Nederland van de koning, monnik van de Helga van net al gezegd. Prachtig. En dan heb ze de eerste prijs nemen, hè? Ja, ik mag hem moeten rekenen. En ik ben ook heel benieuwd. Ik weet niks waar hem gaat krijgen, maar heel benieuwd. Dan weer zal gewoon dadelijk spannend.
Ja, hou Jos in de gaten en hou Mandy in de gaten en hou je Laura in de gaten. Dan weet ze op welke wagens ze mag springen. Ja, dat gaan we doen. Dus niet in deze hippiewagen. Ook deze hippiewagen, de prachtige hippiegroep van Flower Power, niet de eerste prijs. Wel een mooie wagen. Ja, een hele mooie wagen, ja. Chic gemaakt, ook dat op een tractor in, zeg maar. Ah, chic hè? Ja. Zo zoals een Volkswagen bus willen. Een Haas wel, ja. Hoor. We gaan het toch nog even naar de optocht. Ook Horst gewonnen deze, hè? Horst gewonnen. Henk zou me net de bos gemist. Net op een seconde verschil. Dat kan natuurlijk gebeuren in het leven. Maar dat komt allemaal goed. Zuster, dat is allemaal jong talent. En die worden ervan overtuigd dat hij het volgende jaar met een fantastische wagen komen. En dan misschien 1, 2 of 3 hier. Ik Laura de bocht vast, hè? Ja, de bos. Ja, de bos. Laura de bocht. Mandy Laura de bocht vast, dus nee? Nee? Maar Laura doet nog niks, hè? Nee. Het is en het blijft spannend, Henk. Ook hier met Giggins, wie schitterend, wie mooi. Die zit ook alles in wat de vastelavond zo chic en zo mooi maakt. Maar ik ga even kijken of ze in de prijzen zijn gevallen. En misschien zitten we wel in de prijzen gevallen, kent hè? Het kent dat ze in de prijzen zijn gevallen, maar dan moeten we dadelijk even kijken. Het is. Oh, net ook weer dat hoofdverschil. Net niet? Het hoofdverschil, maar net niet. Maar Net niet de eerste, hè? Net niet de eerste. eerste. Het kan best zijn dat ze dadelijk in de grote prijzen gevallen zijn. En met een geweldige grote pokaal en de beker in de hoes gaan. Oh, wat kan zo chic zijn. Ook al is het een verblijend zonke. Die zon die hebben we toch allemaal zo verdiend. Zeker deze dagen. Als de Zuusbieden vastelavond overal geleefd. Al die chique optochten door heel Limburg. Ja, en we hebben er ook van genoten op televisie. Ook door alleen die het zo schitterend in beeld gebracht hebben. En ook nu weer jongens, heel hartelijk bedankt daarvoor. Ja, zeker. Het spreekt van zich. En een mooi initiatief verdient ook een show aan ondersteuning, toch? Absoluut. En de Zuus, iedereen steunt erachter. Heel veel sponsoren. Maar zeker ons gemeente met het gemeentebestuur. Met aan het hoofd onze burgemeester Jos Hessels. Mandy, kiek. Dat kan weer gaan. Wat komt toch? Ja. Laura, laat op, hè? Dit is ook een hele leuke. En dan kan ze wel zeggen, nou dingen, dat is de uitdrukking klein maar fijn. Maar of dat fijne net genoeg is geweest om in de prijs te vallen. We houden je even het bord in de gaten. Hou je het bord in de gaten. Wat gebeurt er? Nee? Nee, hè? Het is... Wel, nee? Nou, het is net niet. Oh, alweer net niet. Ja, altijd leuk die toveniertjes en die elfjes. Hallo, tovervriend. Heel eerlijk. En dat tovenier, dat geeft maar door met zijn hocus-pocus-spreuk. Prachtige groep. Niet de eerste prijs en niet de aanmoedigingsprijs, want daar lig je nog altijd. Echt wat de hamer. En de Laura helpt het bocht nog af. En Mandy die zegt ook niks. En de burgemeester staat ook stil. En de jury helpt de mond. Ja, dan is er nog niks aan aan. Er gebeurt nog niks. Nog wachten. En wat hier wel leuk in is, kan ze ook een keer de andere kant van de optocht zien. Ja, Hè? precies. Ja. En dan kun je nog eens goed er nog kijken, hè? Het gaat ook wel snel af en toe, hè? En om de bocht komt Club Laat en Zaad. Wat wordt het ook alweer? Ik zit door de klunzen. Ja, de klunzen. Maar de klunzen zijn de volgende. We hebben Jesse Laat en Zaad. Ja, Laat en Zaad. En die speakers bij Jos papiertjes, spieken. Jos. Ja, Laura moet het bord nog even vasthouden, geloof ik. Want prachtige wagen, maar ook deze net niet gehaald volgens mij. Net
net niet. En het wordt alleen maar chiquer en zonder. En halen. Abala! Men die de klunzen komen. Dit zijn de klunzen, ja. Jos. De klunzen? Ja, dat zijn de klunzen. Ja, maar eens op papiertje kijken. Ja, je moet op papiertje kijken. Even kijken maar of we het goede nummer hebben. Ja. Nummer 6. Dat is nummer 6, het omgedraaide van Neugen. Hè? Is het? Ja. Dan kijk even op het briefje met. Net niet. Oh, net niet. Maar het zusse Henk, het wordt alleen maar chiquer en zonder. Maar ja, chiquer en zonder in de vastelavond, wat betekent dat? Het meedoen, de gezelligheid, het samen overeen zijn. Dat is het hart en de ziel wil weer vergaan. En dat is dan ook weer zo chic, ook in deze hagen. Ja, onderin moet ik toch een beetje met een chauvinistisch hart zeggen. En de wagen uit de 60ste graad. Nummer 8. Uit de 60ste graadsboeriek. Maar de jury is heel objectief. Want? Ja, we moeten overal hetzelfde jureren. Moeten we het bord pakken? We moeten het kijken of we het bord moeten pakken. Ja? Die halve ik nog even kijken. Oh, We ja. zitten daar. Man, ik geloof dat niet, hè? Net niet weer. Weer Helaas. Weer net niet. De eerste prijs net niet. Maar het kent nog allemaal. Het kent nog allemaal, jongens. Kregen we wel gedaan geboren. Oh, lekker. Lekker, hè, joh. Heb je ze wel gekookt van tevoren op het eind? Zijn die gekookt? Nou, een ei. Oh, ook dat het niet geholpen dan, hè? Nee, dat heeft niet echt geholpen. Tot nog toe ja niet. Nee, maar het hoeft ook niet. Jury is niet om te kopen, zelfs niet met een eiken. Maar ja, we hebben het al fantastisch gehad in de jurywagen met het zonnetje. Lekker warm ook, hè? Het wordt heel erg warm. We hebben eigenlijk hebben we daar in het korte buksje kunnen zitten. Maar dat maakt ook allemaal niks uit. Het is allemaal alleen maar chic dat de zon op ons allemaal mocht neerschijnen. En hier dan een enorme reclamekaravaan van ons sport, hè? Ja, weet je wel, hè? dat is echt te gek. Dat is echt te gek. Het is jammer dat we daar geen prijs voor hebben, hè? Daar hebben we geen prijs voor, maar dat is nu de eerste keer. En we gaan evalueren en ik denk dat er zeker geen goed gaat komen voor het volgende jaar. Absoluut. Goed, het blijft nog steeds spannend. De Ja, eerste het is prijs is veilig in hand van de burgemeester. De aanmoedigingsprijs staat hier. En we gaan straks natuurlijk nog in het zeilknie. Gaan we nog gewoon prijs 2 en prijs 3 uitreiken. Want dat zijn toch wel substantiële bedragen die ze kunnen winnen. Of er dicht consumptiebonnen van te kopen. Moog. Maar dan kunnen ze ook investeren gewoon in die wagen. En op zijn volgend jaar nog een chicere wagen, nog een grotere wagen, nog een nettere wagen. Of nog netter pakjes. Of nog meer eten en drinken op de wagen, toch? Zeker, zo is dat. Ja, Ja, dat werd er zeker bij. Een goede boom, zeggen ze, dat moesten ze zeker hebben. Maar ook dat is geregeld tijd. We hebben een gaat, jongens. Dat is een gaat. Ja, dat is een gaat. Een gaat en een optocht. Komt zelden of nooit voor, zullen we maar zeggen. Maar dat werd ook bij de vasteloven, dat werd bij de optochten. En die achter ons, die letten gewoon op, ja. Ja, die zijn erg groot. Die zijn heerlijk Ja, goed, zeg. Ja, absoluut. Die blijven ook goed. Laat het gebeuren. Ach ja, het is ook af en toe weer even opstarten. Het Dat komt gaat. Ja, het spannende is, we gaan langzaam op eind toe en ze zeggen wel de leste de beste. Maar of dat zo is natuurlijk de allergrootste vrouw. Maakt Dat het wel hoeft spannend, natuurlijk Jos. niet. Dat maakt het heel Dat spannend. hoeft niet dat de leste de beste. Jos Wet, dat is wel vervelend voor ons, de Jos Wet. Maar Jos werd het niet alleen. Ook mijn 3 collega's juryleden wil ik allerhartelijkst bedanken. Henk. Want ja, we hebben een wagenboer erbij, we hebben een hele artistieke schilder erbij. Ja, maar nummers, ik ken zijn naam, kan ze even zeggen wat erbij zo. Dat is zo'n Karel Vullers. Ja, Karel Vullers, een hele grote carnavalist. Is ook provinciaal, over de grenzen heen. En Karel ook de grote regisseur, de Helligdomsvaart en Zusteren. Niet alleen van het grote spel Weerlicht der Eeuwen, maar zeker ook van de grote stoet, de reliekenstoet, altijd om de 7 jaar de Zuster trekt. En Karel is dan nu de 4e jaar achtereen regisseur van het geheel. En daar doen we hem al heel veel succes bij toewensen. En meervoudig buurtkampioen hebben we hem nog in de jury. In de jury Roy Moren, de richte Zusterse jong moet ik zeggen. Ja, en dat begint allemaal twee met een zet. En dan krijg je dat ze niet wel eens verspreekt. Op een vastelovensdans. Ik moet dat ook een beetje
te kennen. En de richtige zusterse snaak. Roy en uw wagenboemer vanaf het eerste uur. Hij dan metgetrokken op nog in een klein kerkje. En dat kerkje is zo fascinerend voor hem dat er zijn. Ik kon later horen als wagenboemer. En het heel wat wagens en prinsenwagens gemaakt. Heel chic dat Roy erbij zit. En ja, last but not least in dit geval dan een gooi Limburgse uitdrukking. Neem eens minder dan Thijs Heine. En we kennen allemaal de hele specifieke schilderijen die Thijs maakt. Heel herkenbaar, met die mooie dames erop. En dan is ze nu wat maken van iedere plaats in Limburg. Dan kan ze kopen. En heel veel lui doen dat ook. Omdat die toch een stukje van hun eigen beleving en karakter daarin terugvinden. Dus je kent de enorme wagen van Piraat of Kastelein vast wel van de vierste samen in de lijn. Even opzoeken. Kijk eens even op kansloos kant zijn, jongens. Ja. Nee. Helaas. Horst gewonnen. Ook niet. En dan is dat zo schoon. De Bugatti, de Ferrari, in de truck. In de Mini, de Bugatti, de Ferrari, in de truck. Hoi, je bent zo zoek in de lucht. Chauffeur, aanvliegen via de kop. Chauffeur, je bent zo zoek in de lucht. Chauffeur, stop, achter me gaan. Wilde wel heel erg spannend, hè, jongens. En wat komt daar aan? Dat is de groep ontzettend Misschien leuk. nog even de lui uit te leggen. Voor de jury zo al heeft gekeken. Het zijn een zevental onderdelen waar we op gejureerd hebben. Het is met name het thema, het idee, het motto, de originaliteit. Dat speelt natuurlijk een hele groep. We hebben gekeken naar de techniek, naar de beweging van het geheel. Naar de kleur die erin zit, hè, want zeker onder zo'n zonke. Als er dan nog een chique kleurje erbij is, dan komt het helemaal nooit. Op de presentatie wat zo belangrijk is. De afwerking wat er ook bij werd. Het geheel. En natuurlijk, het allerbelangrijkste, het carnavaleske karakter, de humor die erin ligt. Dat maakt het wel spannend. Ik maak het heel spannend. Dan komt ook wel zo'n wagen, ja. En dan hebben we het net al erover gehad. De techniek, de beweging. En dan kent ze zien, dat kent ze eigenlijk op die blote voet. Al is het natuurlijk een beetje koud aanvullen. Dat deze wagen qua techniek en ook nog eens ontzettend hoog scoort. Maar de vraag is er een... Is dat weer het eerste kampioenschap, het Limburgs kampioenschap? Ik zit Laura weg al, Laura beweegt. Ja, zo het zien. We gaan kijken, we gaan... Ik denk dat we moeten stoppen. Stop de optocht. We moeten stoppen. Stop de optocht. Is het hem, Jos? Stop. Wat is Dit het? is hem. Dit is hem. De eerste winnaar van het Limburgs kampioenschap Vastelovenswagens 2019. Vraag ik burgemeester Hessels om even met te lopen naar uw gebied, naar naamgenoot. Meneer Wessels. Proficiat, geweldig. Ook dat andere deel van het zwaarste stukje Nederland komt er wel naar. Fijn dat de prachtige wagen, proficiat ermee. Ik heb een kleine check voor, dat doe je met de binnentaas. En neem me met. We zijn een grootje van Zwagenboersbuurt Stevig met deze super wagen qua techniek, qua wagen en een super groep. Ik ken het zelfs zeer wat een enthousiaste. Dankjewel. Super. Ja, de winnaars van het allereerste Limburgs Wagenboerskampioenschap 2018 en zijn schreven geschiedenis. De wagenboersgroep van de Stijving, oftewel de Steenweg in Zittert. Met een prachtige wagen met al die bewegende figuren. En ze zijn er dolgelukkig met. En terecht denk ik, hè? Ja, absoluut. Maar echt een van de opvallende wagens in het optocht. Prachtig gemaakt, heel veel details erin. Nou, heel knap hoor. Goed zo, wijze woorden van onze burgemeester hier in Exusteren. En we hebben nog een prijs te vergeven, dus we gaan genieten van de vreugde hier. En dan wachten wordt hij zo aan de hamer geeft.
Ja, kom maar door met de wagen. Kom maar door met de wagen. Kom maar door met de wagen. Maar die zieke winnaar, hè? Ik denk dat we de mannen van Zitter daar nog wel in de café denken, maar niks neemt mij niet. En geniet nog een keer van de prachtige wagen. Uitbeeldend de strijd tussen aanhalingstekens van die twee prachtige muziekgezelschappen in de stad Zitter. De tegenstellingen die eigenlijk geen tegenstellingen zijn. Want die verenigingen die vinden zich regelmatig in het schone stadje Zitter. We hebben nog één prijs. Maar die hebben nog één prijs. Ja, ik weet het niet meer, man. Ik hoop dat geluid niet wel nog. Men die wel nog gebeurt. We zijn al die bewe. Ik wil mezelf wel. Ja, ik wil het zelf wel. Dan moest je het half vallen zeggen. Oké. Goed, we hebben nog één prijs te vergeven, dames en heren. Er staat hier €4. En ik weet niet welke het belangrijkste is. Een geldbedrag is superleuk. Maar om daar in die prijzenkast te kunnen zitten of in die optocht, alles is natuurlijk ook superleuk. De aanmoedigingsprijs van het Limburgs kampioenschap van Vastelavondswagen is 2018. Ja, echt een geweldige hamer. Als ze nog een weekje te turen hebt, dan kent ze de fijn je broek. Of wil ze bijvoorbeeld de vuurtent van de caravan opzetten. Nou, ene slaag en de jering zit erin. We hebben CV Noordsgedag. Laura, opletten met het bord, hè. Voor moet je voor zo'n vrachtwagen springen. Kan gebeuren, hè. Ja. En het regent in Zusteren, maar het regent confetti gelukkig. Het regent geen sneeuw, het regent geen hagel, het regent confetti. Jos, moeten we eerst nog aanhooien, denk ze? Wat bleef hij? Eerst nog aanhooien. Ja, de houden we zeker aan, hè, want de winnaar is bekend. Maar nummer 2 af. Oh, lekker. En nummer 2 en 3 maken we straks bekend. Nummer 2 en 3 maken we straks bekend. Ja, en ik denk dat deze machine heel goed uit het midden gaat doen. Maar dat moeten we afwachten, dat moeten we afwachten. We hebben nog meer alle juryleden die ingeteld. We wisten waar we de winnaar komen, dat wordt bekend. Maar nu 2 en 3. Oh, dat ligt eigenlijk allemaal heel tof hier. Maar nu liggen die mensen hier mee, joh. Ja, nu liggen die mensen. Zijn we volgens zich wel geëquipeerd om een aanmoedigingsprijs te bedenken? Ja, ja, absoluut. En dan zit je er heel goed in start, want Keraboog gaat dan ook nog fijn hier gaat langs de kant kunnen kijken. Ook tot in detail toe. Ja, en dat geeft alleen maar een heel goed gevoel dat een hamer dadelijk ook op de juiste plaats terecht komt. En man, die geeft toe dat regelen met Laura, want toen het zwemmen, we hebben geen kriegen, hè? Wat moet ik doen? Doe eens dat regelen met Laura en zijn Ik bord, hè? regel dat, ja. Ik regel dat. Laura moet goed opletten, denk ik. Hè. Weer weten wij dat zijn. Weer weten we met is. De camp weer, dat is wel chic om zo om de bochten in te rijden. Weer een prachtige wagen aan. Wij zijn in de wolken. Ja, dat is van de kijken de wousnozes in dat, hè? Ja, dan worden die wat met die QR-codes zijn lastig gedaan, zo, maar dat ze moet scannen en dat ze zo'n briefje krijgt, zie. Klopt, ja. Ik vind dat Laura akelig kort op de weg aanstuit. Vind ik ook, ja. Laura, doe je voorzichtig daar. Ik geloof dat die er ook bij horen, hè? Ja, die had het allemaal bij. Laura, ik zou zeggen, spring op de weg. Ja, stoppen, stoppen, stoppen. De woosnazen. Mandy Smit? Ik kom met. De woosnazen. Kijk je een beetje door hier, kijk je een beetje door hier. Deze kan je ook met de andere wagen. Kan je gerne een vertegenwoordiger
woosnazen hier bij ons. Is dat bovenop? Is Oh, dat zeg het bovenop? vertegenwoordiger. Moesten de muziek eens achter zetten. We gaan eens even kijken. Wanneer is ze met? Moeten we naar boven? Jazeker. Maar goed, die krijgt dit van. Dat doen we dan op het allerhoogste moment. Ga je dat? Ga je dat? Daar zijn die kleine niet op gemaakt. Heb ze hoogtevrees? Nee. Dames en heren, de winnaar van de L1 aanmoedigingsprijs, Limburgskampioenschap van Volkswagen 2018. De geit door de woosnazen. Alsjeblieft. Dank u wel, dank u wel. Er veel werk aan gehad. Ja, best wel, ja. Dat is dit einde wagen, hè? Dit is flinke wagen om te bedenken, ja. Dit zijn we allemaal bij eens. We willen hem nog één keer zien, dus weer gewoon de honger. En dan riet je er één keer langs. Gefeliciteerd. Dankjewel, dankjewel. Proficiat hè jongens. Met een honger. Dat wil nog moeilijker. Dit is dus nog steeds een kanshebber voor de tweede en de derde prijs, hè? Ja, zeker. De tweede en derde prijs die werden straks uitgereikt, ergens hier in Zusteren. En ja, toen willen we nog even genieten van de prachtige wagen die hier langs drukt door Zusteren. Dan kunnen we wel zeggen, de mensen waar zo nodig komen, kennen best ook een prijs hebben. Alleen, weer maken eindbekend en onze aanmoedigingsprijs. De nummer 1, die ging naar de Woosnazen. Nee, de aanmoedigingsprijs ging naar de Woosnazen. De nummer 1 ging naar de jongens van de Stijvig, de wagensboersgroep. Hoe het zit er. En daarmee komen we langzaam maar zeker aan het sterkste van dit geweldige evenement. Mandy, vond je weer? Ik hoop het wel. Nodig me maar goed. Echt nodig te goed. En Jos, wat hoe vond je weer? Ja, absoluut Henk. Het wordt genieten van alle. Kijk, niet alleen als jury, maar als precies ook de lui hebben de werken, de lachende gezichten. En hij heeft het weer natuurlijk aan bijgedragen, maar iedereen. En dan wil ik toch ook bedanken alle mensen achter de schermen, want er is ontzettend veel werk verricht in dit jaar. En ze hebben vanuit het hart met de leven het gedaan. En de lui hebben dus pas eraan. En dat is pas te lopen het bieberen willen vieren. Geef op dan. Die gekken in Zusteren wat zich de nak hebben uitgestoken. Om dit neer te zetten, die hebben allemaal geleerd gehad. In weerwil van iedereen die zich krijgt van ken dat slagen. Ja, zeker ken dat slagen. We hebben een prachtige optocht gezien in Zusteren. Jos bedankt, jury bedankt. Organisatie bedankt. Mandy, dankjewel. Ja, ik bedankt. En weer genieten nog even van die andere Wij gaan wagens. nog verder genieten En dat weer. zien we ons bij de prijzen krijgen. Zeker weten. Zeker weten, dankjewel. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier.